Het Amstelland was rond het jaar 1000 een onbewoonde wildernis. Wat er wel bestond, was het Bijlmermeer en er stroomden rivieren, die later zouden uitgroeien tot de Sloterplas, het IJ en de Amstel. In de twaalfde eeuw kwamen door overstromingen grote delen van het land onder water te staan. Daarom werden rond 1200 overal in Holland dijken en dammen gebouwd. Die boden een lange aaneengesloten bescherming tegen het altijd dreigende water. Ergens rond 1270 duikt de naam Amstelen Dammen voor het eerst op. De naam was ontleend aan de Dam in de Amstel. In 1275 kreeg de stad van Graaf Floris het privilege om tol te heffen. Dat was het begin van een stormachtige ontwikkeling. In 1380 bestond de stad uit het gebied tussen de ouderzijds Achterburgwal, de Grimburgwal, het Spui en de nieuwezijds Achterburgwal, die tegenwoordig de Spuistraat heet. Maar de bevolking groeide snel. De stad raakte overbevolkt en daarom werd die opnieuw vergroot. Rond 1450 werd de stad begrensd door het huidige Singel tot aan de Munt en dan verder langs de Kloveniersburgwal en de Gelderse Kade richting het ei in het oosten. De volgende grote stap werd gezet in 1597. Ter hoogte van de huidige Herengracht werd toen een nieuwe omwalling aangelegd. De bevolking bleef groeien en er was steeds meer behoefte aan huizen voor rijke kooplieden. Daarom werd in 1612 besloten om twee nieuwe grachten te graven, met een geheel nieuwe singelgracht in een wijde bogen omheen. Dit was het eerste deel van de grachtengordel. De Herengracht. Keizersgracht en Prinsengracht eindigden bij de Leidsegracht. Het tweede deel van de grachtengordel werd aangelegd na 1658. De grachten werden vanaf de Leidsegracht doorgegraven naar de Amstel en verder oostwaarts naar het IJ. In de 18e eeuw werd de stad niet meer vergroot. Het duurde tot 1860 voordat de stad verder werd uitgebreid. Pas toen werd er gebouwd voorbij de Nassaukade, de Stadhouderskade en de Mauritskade. Wel veranderde het landschap rond de stad in de 19e eeuw ingrijpend. Onder andere het Haarlemmermeer werd ingepolderd. Rond 1860 begon Amsterdam te veranderen. Het Vondelpark werd aangelegd. En tien jaar later ontstonden rond de Grachtengordel nieuwe woonwijken. Zoals de Zaarpeterbuurt, de Dapperbuurt, de Pijp, de Kinkerbuurt en de Staatsliedenbuurt. In de eerste helft van de 20e eeuw kwam de stadsontwikkeling in een stroomversnelling. Het plan Zuid van Berlage werd aangelegd, en tot aan het begin van de Tweede Wereldoorlog ontstonden de Rivierenbuurt, de Mercatorbuurt en de Tuindorpen. In de jaren 50 werden duizenden woningen gebouwd in de nieuwe tuinsteden rondom de Sloterplas. Het plan was in de jaren 30 ontstaan, en Osdorp, Slotervaart en Bos en Lommer horen bij dit plan, maar ook Buitenveldert en Schiphol werden volgens dit algemeen uitbreidingsplan aangelegd. In 1966 werd de Bijlmermeerpolder meer aan Amsterdam toegevoegd. In die polder was de Bijlmer gepland, wat destijds werd gepresenteerd als een ideale woonwijk. Inmiddels is Amsterdam Zuidoost veel meer dan de Bijlmer alleen en wordt veel hoogbouw gesloopt en vervangen door laagbouw. De meest recente stadsuitbreidingen stammen uit de jaren 90. Het oostelijk havengebied en IJburg. Er wordt nog steeds gebouwd.